Ik ben ooit begonnen met techniek te doen, hier bij de lokale omroep. En dat wie toen nog de loon af. En dan zie je dus nog achter bij die oude keten bij Kabel Noord, in die oude container. En dat was een hele happening. Dat was de eerste keer dat ik bij lokale omroep de techniek deed. Klaas is zelf ik altijd al met braasmuziek bezig. Ik boet het programma om. Het is echt een hobby. Wat nou hierna? Gaat die hobby wat verder? Nou, de muziek, de interesse bleef altijd. Dat is voor mij gewoon als iets in een realiteit in mijn leven. En wat ik hier nooit was, ja, het God wordt vanzelf weer invult. Ik wil eerst nog eens wat rustig aan en zien wat er op mijn paard komt. En dan, waar weet, komt misschien ooit wel ergens, maar daar zei ze nog geen ja of nee op. Dat weet ik nog net. Klaas stopt dus als vrijwilliger bij RTV NOF. Hoe gaat het nou met het programma? Gaat dat wel verder? Ja, we hebben een afspraak maken met de programmaleiding dat het programma wordt tot een bepaalde tijd herhaald. En dan een herhaling van een aantal jaren weer om. En dat draait dan alle zaterdag tussen 11 en 12. Ik wil graag iedereen bedanken die het met mij en om mij heen staan heeft van het maatje van dit programma. Alle muziekbands, ik bedank je van de opnames die ik altijd maatje mocht bij hem. En vooral de harkers die luisteren naar dit programma, want ja, zonder harkers kennen we niks. En zo heb ik het ook veel. Ik vind het een geweldige iets om radio te maken. Maar het is voor mij een tijd om iets anders te doen. En door de drukte van alle jaren denk mag ik een stap zetten die net altijd leuk is. Daarom is het voor mij nog een tijd kwam om een nieuwe stap te zetten in misschien een hele andere richting, maar dat weet je nog net. Ik wil Klaas heel erg bedanken voor alles wat die in bij RTV NOF. En ik denk dat ik wel namens alle collega's mee praten en dan heel grote succes hebben. Ja, dankjewel. En ik wil iedereen die als vrijwilliger bij de lokale omroep heel veel sterkte wensen in de komende tijd en de komende jaren. En waar weet, kruist die spaarden ooit eens uit. Dankjewel.